Goedenacht. Het is nacht geworden inmiddels. En 22 jaar geleden debuteerde ik op dit podium als rapdichter met genoeg gedichten over de liefde voor vandaag. Want als schrijver heb ik de liefde niet bedreven. Het leven laat zich maar al te graag liever beschrijven dan beleven. In de hoop om 3 uur 's nachts iedereen weer wakker te schudden. En nu wil ik eigenlijk het tegenovergestelde doen, want ik heb een soort slaaplied. Dus jullie mogen er ook met je ogen dicht naar luisteren. Het heet Zomernachtzang en het is het openingsgedicht van mijn nieuwe dichtbundel. En de ondertitel is De moeder zingt haar slaaplied. Hoor, de avond zwelt aan, de avond valt stil aan. De avond legt zijn zachte vingers over de velden. Hoor de gekwelde geluiden ebben weg, het gekweel en gefluister verstilt. De nacht valt in, de stemmen vallen stil. In de stilte klinkt geruis, geroezemoes over het veld, hoor de sterren kwinkeleren. Hoor het twinkelen van de sterren, hoor de sterren stemmen hebben. Hoor de zwarte zon verstommen, hoor de donkerte van de zwarte zon. Hoor de zon die in het donker doordringt tot in je hart en het klaarmaakt voor de morgen. Hoor de duisternis, hoor de maan. Hoor de maan werkt haar waan weg achter de wolken. Hoor het huiveren van de door wolken overtrokken maan. Hoor het licht dat verdwijnt heel langzaam. Hoor het heel langzaam verdwijnende licht en leg je te slapen voor morgen. Leg je te beminnen met heel je binnenste. Leg je te beminnen aan de zijde van je geliefde. En sluit zijn of haar ogen met je tederheid, want na een harde dag werken behoef je een nacht die gespijt is voor de ruwste dag. Hoor het zachte zingen van de adem van wie naast je al in slaap ligt. Hoor met hoe zachte adem je naast je in slaap. Een slaapliedje voor je zingt en je wiegt met haar warme dijen. En je omspant met haar beschuttende armen waarin je wegzingt voor een zomernacht. Hoor de kinderen die tikkertje en verstoppertje. En vergeet me niet en weet je dan niet en ik wil nog niet naar bed. En ik heb nog zo'n pret en ik heb mijn slaapmuts opgezet. En hoor hun stemmen in de slaap. Wegsterven. De nacht valt en de sterren blijven wakker. De sterren wedijveren in wakker blijven. De sterren rennen op dezelfde plek in witte vlekken. De sterren werpen zichzelf uit naar de aarde, naar de staarders uit hun nachtelijke ramen. De sterren wekken bewondering, verwondering. De sterren zijn met zichzelf gebekt. De sterren verrekken het om uit het firmament te vertrekken. De sterren zijn de stekkers van voor de elektriciteit. De sterren hebben hoop gewekt en licht in duisternis. De sterren zijn de vuurvliegjes van de hemel. Zie de vuurvliegjes, de glimwormpjes, zie het tamme, kalme, zwarte gras, zie de zwarte zee. De zee die ondanks het donker gromt, de zee die gromt naar het donker, de zee die gromt. Zie de vonken van de zee en de vliegende vissen die licht afgeven. Zie het licht van de maan op zee, de zee bevestigen. Zie de nacht die als een machtig slagschip boven ons oprijst en ons aan dek hijst om de reis per droom voor te zetten. Hoor het wassen van de dag in het slinken van het donker. Zo komt de morgen aangeslopen en dan springt hij plotseling open. Oorverdovend als de lente van een etmaal is hij. Als de wedergeboorte van de natuur van een etmaal. Als de wederopstanding van de slapenden. Als de wederopstanding van de ontslapenen die zich slechts te rusten hebben gelegd voor de duur van deze ene nacht. Hoor de cadans van de sterren, hoor de lach van de sterren, de spottende sterren, de vanzelfspot fonkelende sterren, de muggen met hun onvermoeibaar gezoem, de krekels met hun hartstochtelijk smeken, de andere wezens die aan de nacht geen aanstoot nemen, de andere levende wezens die op de slaap zijn uitgekeken, de wezens die steeds maar klinken ten teken van zichzelf, de wezens die hun aanwezigheid al maar kenbaar moeten maken door hun spreken en door van zich te doen spreken, die al maar blijk van zichzelf moeten geven in klanken. Die wezens wier schaduwen op zomernachten de muren onveilig maken, een spookbodes wekken en kinderen angstige dromen bezorgen en die nu eindeloos jeremieren dat ze hun soortgenoten moeten missen. De zomernacht strekt zich behagelijk uit in alle verte, om geen enkel plekje tot waar het oog zou kunnen reiken onbedekt te laten. Alle die onder haar wonen zijn haar kinderen. Ze weet dat er een tijd is van dromen en een van spelen. Dat met de tijd zorgvuldig moet worden omgesprongen. Ze weet dat de sterren de zomerspoeten van de nacht zijn, maar dat met haar komst de wimpers van het firmament zich sluiten. Dat zoete geuren haar odeur zijn en dat niemand puurder is, dat niemand meer zichzelf is dan wanneer hij wordt ontmanteld door haar zomernacht.
Ze weet dat alle pracht en praal haar behelzen, dat alle luister zich in haar duister schuilhoudt, dat elk gefluister gewag maakt van haar statie, dat zwijgen een uiting is van de bewondering die haar ten deel valt. Ze weet ook dat het nachtelijke in ieders borst heerst en dat de zomer ieders borst tot wording brengt, dat in ieder hart een kerfje van haar zwart zit, dat in ieder hart een zuchtje van haar zomerbries bloeit, dat elk hart haar met zich uitschreeuwt in het duister van de wanhoop, dat telkens hoop gloort in elk hart dat door haar zomerzucht is aangeraakt en dat het einde van de wanhoop in zicht is zodra ze haar zwarte rok optilt om onder de zoom een spoortje ochtendgloren door te laten, als dit haar goed dunkt. Ze weet dat haar minnaar het duister is. En omdat nacht en duisternis samenvallen, ze nooit om hartstocht verlegen zit en nooit het warme lichaam van haar minnaar hoeft te missen dat haar helemaal overdekt en haar volledig bevangt. Ze weet dat uit het onophoudelijke copuleren dat zij en haar minnaar doen, de hele wereld voortkomt en dat elke ochtend bij het krieken van de dag een nieuw gedrocht wordt geboren, afzichtelijk vanwege de onbetamelijke hartstocht die haar en haar minnaar beving, maar even zo goed mens en daarom ieders achting waardig. Ze weet dat weten niets anders is dan de gewaarwording van haar aanwezigheid en de alertheid die op te blijven merken, dat ze in haar duisternis veel weg heeft van het niets, terwijl ze in werkelijkheid volledig is. Dat alleen de echte wijze door haar duister heen ziet en achter het vlies van haar zwartheid het licht ziet. Ze weet dat elke vergetelheid slechts slaap is die nodig is om zichzelf voor de dag te herscheppen. Ze weet dat elke vergetelheid al wetendheid in zich bergt, die in dromen de herinnering scherpt, die kennis in zich draagt. Dat de zomer aan haar zomen hangt als franjes, maar dat de winter zal komen en noppen aan haar jurken naait. Witte gebreide noppen als pompoentjes aan sjaals en op mutsen. En ze weet dat ze eeuwig is als wintersneeuw en in alle werelden zal wederkeren om de werkzaamheid haar noodzakelijke doorbreking te geven, om het levende zich te laten versterken. Ze is er zeker van dat zij de quintessens van het firmament is voor de kunstenaar, wiens meesterstuk nooit klaar is, maar telkens elke nacht voor de duur van die nacht wordt onderbroken, omdat ook de schepper moet rusten. Dat ze zijn slaap te baat neemt om zelf het heelal te bestieren en daarin soms fataal is en buiten haar boekje gaat, maar nooit uit kwade wil, altijd uit haar onmatigheid. Dank jullie wel. VPRO Poëzie draait helemaal om Nederlandse en internationale poëzie. Je vindt niet alleen interviews en portretten van dichters, maar iedere week lichten we ook een ander gedicht uit. Maak kennis met dichters en de mooiste poëzie en vergeet je niet te abonneren om geen enkele video te missen.